Inmiddels is Wilfred er niet aangeschoven aan de tafel om te praten over haar werk. Ze is kunstenares en ze schildert en ze maakt helemaal mooie dingen. En die gaan we lekker bekijken. Welkom Wil. Hallo. Fijn dat je er bent. Ja. Hartstikke leuk. Dank je wel. Ik zie jou zo vaak al op festivals schilderen bij Van der Meer. En dan denk ik, nou, jij moet een keer aan tafel komen om te vertellen over je werk. Sinds wanneer schilder je? Wanneer ben ik echt begonnen? Ja, dat is al wel heel lang. Mijn kinderen waren nog klein. En toen, ik heb eigenlijk altijd geschilderd en getekend. Zo als kind al. Dat wou ik vragen. Echt. Kleuterschool of flink vingers? En, ja, dat vast wel. Maar dat is me natuurlijk niet bewust. Ja. Maar later wel bewust. Ja, weet je. Ik vroeg voor mijn verjaardag een prachtige doos kleurpotloden. Weet je wel zo. En dat vond ik altijd leuk. Wij waren altijd aan het kleuren, mijn zus en ik. Altijd. Ja. En toen mijn kinderen klein waren, toen ben ik, begon het ook weer te kriebelen. En toen ben ik wel allerlei cursussen gaan doen. Onder ook bij Joke Zeebos. Was haar laatste jaar dat ze ook cursus gaf. Was nog in de oude jongensschool in Noordwijk binnen. Ja. Wat staat er en nou? Hoe lang is dat geleden ja, dan? God, hoe lang is dat geleden? Nou, misschien wel 20 jaar geleden, joh. Mijn kinderen waren allemaal nog klein. Ja. Dus ja. Dus daar heb ik goed leren kijken. En daarna ben ik bij Kees Putman geweest. Ook bekende schilder. Ook bekende schilder. Goede teacher. Ja. Kon het echt goed uitleggen. En ja, kon zich verplaatsen in elke stijl en kunstenaar. Ik heb veel geleerd. En uiteindelijk ben ik in 2003. Ja, 2003 ben ik dan de academie gaan doen. Wel een deeltijd, want ja, ook nog 3 kinderen thuis. Ja. Dus, en dat vond ik heel leuk. En alles wat ik geleerd had, moest ik daar weer loslaten. Oh ja? Ja, wel. Ja, joh. Dat lijkt me heel verwarrend. Ja, het eerste jaar vond ik ook best lastig. Want dan hoorde ik Kees nog in mijn ene oor. Joke jammer. Ja, joh. Jeetje. Dat was allemaal, weet je, er is geen echte rechte weg, hè. Er zijn vele paden naar Rome. En dat is ook in de kunst, ja. Heb je inmiddels je eigen stijl ontwikkeld en gevonden? Ja, zeker wel. Ja, eigenlijk al op de academie. Ja. Dan een beetje dat losse. En daar deed ik heel veel abstract werk. Dat was ook wel een beetje de academie. Heb ik echt techniek geleerd. Veel met materialen gewerkt. En groot. Alles moest groot. En dan zei ik wel eens, want het duurde 5 jaar. En dan zei ik wel eens, joh, moeten wij dan niet zo'n glas leren schilderen? Nou joh, dan zet je 3 geraniums neer. Als jij dat leuk vindt, ga je die naschilderen. Het is best wel een beetje zo, ja, dat is niet belangrijk. Dus, daar heb ik wel heel veel geleerd. En 2008 was ik daarmee klaar. En toen dacht ik, nou, ja, er was natuurlijk altijd schilderfestival op Noordwijk. Ik ging altijd daar kijken. Daar zag ik je. Ja, ja, vond ik leuk. En toen dacht ik, nou, geef je dat nou eens cadeau als je klaar bent. Ja. Nou ja, toen werd ik aangenomen. Nou, toen had ik wel buikpijn. Toen dacht echt? Ik, oh, ja joh, dat waren voor mij toch wel de echte kunstenaars. Ik had wel, ja, voor toen zaten, wel, hè. Ja. In het land, ja, weet je wel zo, hè. Ja. Voor mij toch een grote meesters. Ja. Een aantal. Dus ja, ik deed wel mee. Ik was er wel, maar je zag me niet. Ik zat in Duin en een beetje, weet je. Want het was schilderen naar de natuur, ja, hè. Echt, je ging naar je duin in, het dorp in en dan ging je lekker zitten en dan... En dat leerde je eigenlijk niet op de academie, hè. Dat was veel meer geabstraheerd of abstractie, met veel materialen, zo groots. Dus ja, toen had ik wel zo, ik dacht, ik vind het heel erg leuk, maar er moet wat bij. En toen ben ik nog daarna, na dat festival, ben ik weer les gaan nemen bij Natalia Dik. Ik weet niet of je die kent. Nee, zo'n Russische schilder, ze woont dan wel in Amsterdam. En met 2 anderen zijn wij misschien wel een jaar lang bij haar les gaan nemen. Naar hoe de kies je dan haar? Was zij ook... Zij was daar ook op het festival en zij kon zo mooi schilderen. Dan herinner ik het me namelijk wel, die naam. Want er waren toen 100 schilders, nu veel minder. Maar hoe maak je dan je keuze? Je vond dat zij goed was? Of het werk trok jou aan? Ja, technisch, maar toch ook de techniek los kunnen laten. Weet je, het werd een schilderij. Er zat leven in. Het was niet een foto die je naschildert, zeg maar. En dat vond ik mooi. En toen hebben we dat gewoon gevraagd. En, leuk. Ja, zo zijn we eigenlijk... En toen heeft Wil haar eigen stijl ontwikkeld. Want als het nu schilderfestival is, dan kan ik zien dat is een Wil van Liet. Ja, dat hoor ik vaker. Ja. Maar dat ben je toch hartstikke trots op? Ja, zeker. Dat is echt waar. Ja, zeker. Dat is heel belangrijk. Ja, want we kennen Kees, we kennen Joke, Hans, Berkhout en we kennen Wil. Ja. Dan heb je dat toch bereikt. Ja. Ja, het is toch veel vlieguren. En hoe zou je jouw stijl willen omschrijven zelf?
Nou, met dit werk wat je zullen daar ziet. Zullen we kijken naar de eerste, het strand, ja, met de schelpen? Schelpenkar, weet ik, ja, het. Ze doen niks meer met schelpen, maar... Het is een mooi plaatje. Ja, ja. Weet je, en ja, ook weer los van opzet. Ik sta daar wel, maar je toch, zo zie je het strand niet helemaal. Er is toch wat anders met kleurtjes, maar het zit wel allemaal in het zand. Het rood, het blauw. Ik heb maar een heel klein palet met heel weinig kleuren. Groen staat er nooit op, zwart staat er nooit op. Dus met dat weinige aan kleur maak ik al die kleuren. En het waait. En het waait. Maar dat kunnen altijd, we zien. Ja, dat is lekker. Dat hou ik van. Ik hou van kop in de wind. Meer dan als de zee, zeg maar, een meer is. Dat vis voor mij te lief. Vinden mensen vaak mooi, maar dit leeft, hè? Ja. Heb je dan ook wel eens het zand op de doekjes zitten? Jazeker. En soms heel erg. Ik kan me een schilderfestival herinneren. Ik ook. Dat het zo hard waaide. En dan is het echt zoeken, waar ga ik dan staan? Zonder dat het palet helemaal vies wordt, hè? En toen weet ik, dat was ook weer bij de Zeester. En dat was vlak bij de deur waar je naar binnen ging. Had je nog zo'n afdakje. Ik denk, nou, hier sta ik wel leuk. Ga ik zo die oprit naar boven. Die zag die mensen allemaal zo naar beneden komen. Ik denk, oh, dat is leuk. Nou, ik leuk aan het schilderen. Maar op een gegeven moment dacht ik, wat gaat het stroef, joh. Wat stroef. En ik schilder nooit met bril op. En toen op een gegeven moment, ik ging naar binnen. Nou, toen schrok ik me helemaal wild. Want toen zat er niet een beetje zand op. Maar echt niet normaal veel zand op. Het was gewoon bijna grijsje mens geworden. Want die wind ging over dat dakje. En op dat dak lag allemaal zand natuurlijk. Dus huppakee, zo op mijn palet. Maar dan ben je zo fanatiek bezig. Dat heb je dan eigenlijk niet zo door. En dat was gewoon veel te erg. Dat is ook niet meer leuk. Nee. Een beetje is best wel lekker. Ik hou wel van pasteus. Ja. Maar was dit te was veel. Te veel. Ja. Moet je er helemaal afhalen en eigenlijk opnieuw beginnen. Ja, ja, dat hoort erbij. Dat hoort erbij. Dit doe je ook. Ja, plekje. Nee, het heet niet meer plekje van de week. Het is portret van de maand. Portretschilderen, ja. En wat is het dan, het verschil tussen een portret qua techniek en een strand? En de zee? Ja, veel. Heel veel. Ja, hè? Ja, ja, zeker wel. Weet je, als je een model schildert, mensen willen toch dat je dan ook een beetje lijkt. En mensen willen ook dat je er wel charmant op staat. Weet je wel? En als je de zee schildert, dat is ten eerste al geen mens. Ja, ja. Weet je wel? Dus dat is al een verschil. En het gaat niet... Weet je, om het gelijk te maken, maar het gaat ook om te proberen de mensen achter het gelaat een beetje te schilderen. En dat moet dan in een paar uur tijd en dat is veel te kort voor mij. Ik ben geen snelle schilder. Ik ben eigenlijk van huis uit ook geen portret- of modelschilder. Waarom doe je het? Ik vind het veel te leuk. Oh, je vindt het leuk. En ik vind het ook wel leuk om daar ook weer wat vlieguren in te krijgen. Ja, ja. En dan, je hebt een live model, dat is het allermooiste wat er is. Dus ja, en dan met een groep is ook altijd heel gezellig. Dus ja, en je wordt er, ja, het is wel, je krijgt het steeds beter in je vingers. En het is gewoon veel te leuk om het niet te doen. En je ontmoet andere kunstenaars, lijkt me ook altijd leuk. Dus, hier hebben we weer een zee, hier herkennen we Wil aan. Ja, kijk, dit is mijn grotere werk. Dat maak ik dus niet op het strand. En die zijn vaak een meter en groot. En voor mij veel te groot om op het strand te werken. Weet je, ik zeg altijd, wat ik en plein air doe, dat zijn mijn fietsmaatjes. Want ik ga altijd met de fiets naar het strand. Inmiddels heb ik wel een karretje erachteraan. Okay. Maar vroeger was alles hier. Ja. En voorop had ik dan zo'n bakje, weet je. Ja. Dus dan ging alles zo mee. Dus dat waren, en dus die schilderijtjes, die pasten daar precies allemaal op. Dus dat was 30-40, 30-30. Dus mijn fietsmaatjes noemde ik. Maar dit is groter. En dit maak ik dus in mijn atelier, maar... Wel, kijk, die zee zit in mijn kop, hè. Ik loop vaak op het strand. Ik heb al veel zeeën geschilderd. Maar hier ga ik verder dan een zee. Want juist wil ik niet die zee schilderen zoals een fotograaf een foto maakt van die zee. Zo wil ik hem juist niet. Ik wil de beweging, de dynamiek, de energie die ik voel bij zo'n zee. En vooral een beetje een zee met golven. Die wil ik dan vertalen in olieverf. Zee, ja. En dat is best wel gelaagd werk. Nogal, hè? Dat komt naar je toe, hè, als het ware. Was dit schilderij ook te zien op de expositie die jij had in het Noordwijksmuseum? Deze hing er ook. Je kan me voorstellen dat het juist deze daar hing. Ja, het mocht ook alleen maar zee zijn en geen zeilbootjes en strandscherpjes. Alleen zee? Het mocht alleen maar zee zijn. Dat was het geen vlieger, onder. Geen vliegers, geen mensen, alleen maar zee. Het was echt expositie de zee. De zee. En toen kwam dit een keer langs. Ik dacht, nou... Ja. Dit kan ze ook. Ja, dat vind ik ook leuk om te doen.
Dit zijn echt inimini's. Ik vind het leuk van groot en dan af en toe weer heel klein. Dit is echt dit werk. En ja, ik heb zo'n klein blauw vaasje staan. Ja. Ja. En dan zeker in het voorjaar, dit pluk ik gewoon bij mij thuis uit de tuin. En dat zet ik dan boven in mijn atelier en dat ga ik schilderen. Vind ik leuk. Het is zo lief. Volgens mij heb je dit gelijk verkocht of zo. Nee, het staat nog bij me thuis, want er moet nog een lijstje omheen. Wil je het wel verkopen überhaupt? Ja, zo'n mooi dingetje. Jawel, ja? Jawel, zeker wel. Nou mensen, hij is te koop. Ja, hij is te koop. Hij is te koop, ja. Ik zag namelijk zulke leuke reacties erop. Mensen vonden het prachtig. Ja, ja dit is een beetje vaak als er geel in zit, een roze en oranje. Ja, het is liefelijk. Weet je? Ja, het is liefelijk. Het is een moederdag cadeau. Ja, zoiets. Ja, het is een moederdag cadeau. Ik heb er wel meer gemaakt en dan gaf ik het ook wel eens als titel vaasje liefde. Want zo voelde het ook voor mij. Ja. Weet je, het is weer, het zijn van die hele kleine narcisjes dit. Ja. Alles is inimini, want vaasje is ook klein. Ja. En dat staat dan, het is het eerste voorjaar wat weer een kleurtje krijgt in je tuin. Ja, ja dat is ook schattig. Is, ja, mooi. Ja. Dit is ook echt een schilderfestivalplaatje. Ja. Daar zien we er vaak meerdere hangen. Ja, maar die heb ik niet gemaakt op het schilderfestival. Want ja, ook na het schilderfestival schilder ik ook wel buiten. Is dit in opdracht? Nee. Dit is gewoon vrij ook? Ja, het is gewoon vrij werk. Ja. Ja, dan als het in opdracht, dan vaak werk ik het misschien toch nog iets meer uit. Weet je, mensen willen dat ze dan herkenbaar toch zijn. Ja. Dan, het blijft impressionistisch hoor bij mij, want ik ben geen realistische schilder. Nou ja, je bent wel aan het oefenen met modelschilderen dus. Ja, maar dat doe ik dus ook wel impressionistisch. Ook, dus we herkennen wel wie het is. Ja, we gaan zo wel iemand zien, die herkennen we echt wel. Ja, maar ook dat is pasteuze, het is wat grover, het is, ja. Dan, en eigenlijk, bijvoorbeeld, ja, daar is heb je daar. Ja. Onze burgemeester. Onze burgemeester, ja. Was ze er blij mee? Herkende ze zichzelf? Dit is al een heel tijdje geleden. Dan ziet ze er veel meer, hè. En dan vinden mensen het vaak ook wel moeilijk om dan heel uitgesproken te zijn, hè. Want we staan daar met z'n zevenen, zes, vijven, zo'n beetje. Ja. Het is maar net wie meedoet. Mm-hmm. Ja, en dan zie je dus vijf portretten van jezelf. En sommige, Joke maakt er altijd meerdere. Die doet dat volgens mij met, Joke doet met inkt ook. Ja. En die maakt er meerdere dan tijdens zo'n sessie. Dus mensen vinden het soms best wel lastig om echt te kiezen. Dus dan blijven ze een beetje neutraal. Dus, en volgens mij was dat ook de burgemeester. Heeft ze wel eentje gekozen? Nee, want toen, volgens mij, was ook haar kantoor, kreeg een facelift. En daarna zou ze erop terugkomen, maar nou ja, het kwam ook een beetje, want dit is nog voor die corona, toen kwam ook de corona daarna. Ja, die kwam gelijk, ja. Weet je wel, dus ja, joh, alles werd anders. Nou, wat ik hoorde van een paar andere schilders, is dat het ze moeilijk te pakken was. Maar jij hebt daar toch aardig te pakken? Laten we zeggen, de mens achter de burgemeester. Ja. Dat bedoelde. Ja, nou ja, weet je, de een is wat vrijer dan de ander. Want ze ziet er nu uit als een burgemeester, terwijl als je haar in het echt spreekt, is ze een ontzettend lollig mens. Ja. Heel betrokken. Ja, weet je, maar het is net als nu ook ik, weet je wel. Tuurlijk, je praat. Ik ben echt niet zo'n moeilijke prater. Maar het is toch anders. En dat is voor mensen die moeten poseren. Er zitten wel zeven mensen naar jou heel kritisch te kijken. Hè? En dus mensen zeggen, joh, zit dit goed? En zit mijn haar goed? En weet je wel? Maar schilders kijken daar eigenlijk niet naar. Nee, helemaal niet. Want je hebt je handjes vol. Ik heb iets aangehad, dat gaven ze een hele andere kleur. Want ze vonden rood mooier of zo. Weet je, en je hebt je handjes vol om het er allemaal in die paar uur op te zetten. Weet je, en dan komt er, je staat in zo'n boekenwinkel. Dus dan komt er nog wel eens een bekende langs. Ha, Wil, ben jij hier? Oh, doe jij dat ook? Wat leuk. Nou ja, weet je, dan sta je daar weer heel even mee te kletsen. Nou ja, zo, weet je, ook model zitten is zwaar, weet je. Je moet toch een beetje proberen in zo'nzelfde houding te blijven zitten. Dus dan gaat dat spiertje zeer doen, of dat armpje. Ja. Dus we geven ze echt ruimte om ook te pauzeren, om weer even los te komen. Nou, je weet er zelf alles van. Ja. Dus ja, weet je, zo die paar uur die vliegen om. Ja, het is leuk. Ja, maar het is wel onwijs leuk om te doen. En de ene keer lukt het, en de andere keer doe je net zo goed je best. En dan denk ik, dan heb je je dag niet. Nou ja, weet ik, het komt er niet uit. Niet een writersblok, maar een schildersblok. Ja hoor, hebben we ook last van. Oh, hier zien we Els Baks. Els Baks, ja. Het ene model lijkt me ook makkelijker om te schilderen Zeker. Dan het andere. Ja,
En het is soms ook waar je staat, hè. Want dit krijgen we gewoon toegewezen. Want nou ja, het is een boekenwinkel, er lopen ook mensen. En ja, dat verkoop gaat gewoon door. En ja, zijn we met z'n zevenen, is de plek soms best beperkt. En kom je net wat later, ja, weet je wel, waar nog een plekje waar is. Waar kun je nog staan? Welke hoek kun je pakken? Precies. En, maar als je dit dan doet, heb je dan ook het voornemen om een keer Sterren op het Doek mee te doen? Oh, never. Nooit. Nee? Nee, joh. Nee, daar, ben ik, daar zal ik echt niet een beter schilderij van gaan maken. Echt niet. Misschien over 10 jaar? Nee, joh. Ook niet. Heb nee, je joh. Voor jezelf wel langetermijn doelen? Of denk je, ik laat het gaan? Ja, nou ja, je probeert steeds in je schilderwerk misschien het nog sneller op te zetten. Met een paar streken het juiste gebaar te krijgen. En dat kan je soms nu nog wel eens. Heb je wat meer tijd nodig? Weet je, met die zeeën, die grote zeeën. Het is een gelaagd werk, maar soms vind je het ook weer leuk om er een stukje transparantie in te laten zien. Hè? En voor je het weet zit er weer te veel verf op. Dus dan haal ik het er ook weer af om toch die transparantie terug te krijgen. Nou ja, dat is vlieguren maken. Ja. Niks gaat vanzelf. Dus ja, dat is, nou ja, dat model vind ik toch heel leuk. Weet je wel, dat je zegt, nou, toch proberen omdat nu heb ik gewoon meer tijd nodig. Nou, misschien kan ik dat gewoon al, staat het straks op in een uurtijd. Ja. Weet je wel, dat is leuk. Ja. Maar dan moet je vlieguren maken. Ja, veel doen. Veel doen. En als het dan mislukt, kun je er overheen schilderen. Ja, nou ja, dat hoort erbij. Dat hoort erbij. Niet elk schilderij kan meteen het schilderij zijn. Dat kan gewoon niet. Nee, maar zelfs bij uitzendingen is de ene keer leuker dan de andere. Nou, ja. Precies. Het is ook een creatief proces, net als schilderen. Ja. Weet je, ja. Hier zien we Els, hier zien we het resultaat. Ja, hij is wat donker. Ja, maar ik vind hem wel mooi. Ja. Voor zover ik dat kan beoordelen natuurlijk. Hij is donkerder als in het echt, maar ja, ik kreeg hem niet lichter. Dus, je kunt hem misschien op de computer wat bewerken. Maar ja, nou ja, weet je, dan heb ik wel geprobeerd. Ik ben daar niet echt. Nee, maar dit is Els. We herkennen haar. Maar, nou ja, joh, dit is Els. En, ja. En hier sta je. En hier sta ik in. Nou, wat een plaatje. Hè? Leuk, hè? Oh, wat een plaatje. Ja, mooi toch, hè? Prachtige stranddag. Harde wolkjes. Ja, en die blauwe lucht. Niet te veel wind. Geweldig was het. Nee, volgens mij heb ik ook nog een sjaal op. Ik zie het. Of iets over me, voor mijn nek of zo. Dat, ik denk, dat je die want, wilt, ja, joh, wilt je verbranden? Je kan verbranden. Je staat ook lang stil. Je natuurlijk. Staat lang op één plek. Dus, want kijk, dat is en plein air werk. Eer dat je weet wat je wil gaan schilderen. Want alles kan je schilderen. Je kan echt zo, dat je denkt, ja, maar wat wil ik schilderen? Dus die compositie is soms het halve werk al van je schilderij. Ja. Een goede compositie. Dus daar neem maar, ik echt... Maar schilder je dan hier ook de wolken of alleen de zee? Weet ik niet wat ik hier gedaan heb. Oh. Dat weet ik niet meer. Kan je het zien, maar het is misschien ook het begin. Nee, ik was net begonnen. Ik weet het niet eens meer wat ik hier gedaan heb. Nou, nee. Ik denk wel dat het mooi is geworden. De omgeving was er mooi genoeg voor. Ja, zeker. Nou ja, dat is ook weer een grote werk. Ja. Dus meer een zomerzee, zeg maar. Ja. Dan, ja. Mooi. Ja, zo herkennen we jouw werk. En ik vind het toch ook wel, ook al is het alleen maar zee, je hebt ook schilderijen met hier en daar toch een rood dingetje of een geel dingetje. Ik vind dat toch ook wel spannend, hoor. Ja. Juist net dat ene... Ja. Dingetje erin. Nou ja, het zijn wel kleuren die je terugziet in de zee. Alleen, ja. Als kunstenaar heb je de vrijheid om daar net wat meer mee te spelen. Kijk, dat blauw links en daarboven. Dat is in de zee nooit zo blauw als wat ik hier laat zien natuurlijk. En dat gele ook niet. Maar het zit er wel allemaal het in. Het zit erin. Nou ja, als je maar dat is mijn vrijheid. Kijkt naar de zee, dan zie je wel meer. Als je er echt tijd voor neemt. Echt. Voor heel veel, dan zeggen ze, sta je nou weer op het strand, Wil? Het is toch saai, weet je wel. Ja. En dan zeg ik, nee, nooit. Weet je, soms kan de zee, en dat is meer zomers natuurlijk, met die zon kan het ook een beetje groenig worden. Ja. Weet je wel. Of, grijs, en 's winters grijs. Ja. Grijs kan die ook echt, muisgrijs kan die ook worden. Ja. Maar dan heb je zo'n lucht. En, maar heb je al zo'n vlakke zee gemaakt? Nee. Ja, misschien, weet je, als er kindjes spelen, dat ik zeg van, nou, meer als achtergrondje. Dan gaan die kindjes staan dan weer wat meer op daar de voorgrond. Dan gaat het daar weer om. Dit is ook een lievertje. Ja. Een vogeltje. Ja. Ja. Als je het over lente hebt, dan zien we die hier wel, hè? Ja. Ja, ja, die heb ik onlangs gemaakt. Die zag ik in een blad, hoor. Die heb ik echt... en ik vond hem zo lief. Zo lief. Heel lief, heel lief. Dan, veelzijdig wil bij je. Ja, vind leuk. Dat vind ik ook leuk om te doen. Veelzijdig kunstenares. Ja. Hebben we hier aan tafel. Ja. Je had al wat dingetjes opgeschreven. Heb je alles kunnen vertellen wat je wilde vertellen? Ja.
Ik denk het wel, maar ja, soms nou, zeg ik ook, had nog net even dat kwijt gewild of net even nou, dat. Nee hoor, zo is het prima. Ja? Dan, ik kreeg al wat mooie puntjes van jou en daar ben ik gewoon eventjes thuis wat mee aan de gang gegaan. Dus, zien we je weer bij het Schilderfestival? Ja, mag ik ook weer meedoen. Wanneer is het? 22 juni. Voor ons begint het op maandagavond, we mogen ook al eerder beginnen natuurlijk. Ja. We mogen 3 schilderijtjes van tevoren al meenemen, wel dit jaar gemaakt. Gewoon om een beetje te vullen. En ja, dan dinsdagmorgen begint het tot heerlijk, en met zondag. Leuke ja, tijd. Leuk. En dan weer geen corona. Is ook leuk. Voor het eerst weer eens. Ja. Dat vind ik ook leuk. Ja. En dan, weer lekker losgaan. Gewoon lekker losgaan. Weer gezellig. Ja. Dank dat je hier was, Wil. Veel succes. Ja. En tot bij het Schilderfestival. Dank of misschien wellicht bij Van der Meren als jullie weer model geschilderen. Ja, dat gaan we zeker doen. Ik denk eind van de maand weer. Eind van de maand. Dank je wel, Wil.